Hielpen 26 februari 2016. Geen iets te bekennen op de route. Wetterkoud, dat wel, maar daar groeien de centimeters net van. Dan komt het er volle meer op aan. In 1986 wie dat zo. Marten Hoekstra wie wedstrijdrieder. Ja, dat is Marten Hoekstra, hè? Dat is Marten Hoekstra uit Heerenveen. Hij gaat goed naar de reunie. Maar eerst treffen we hem op de route, vlak voor Hielpen. Wat giet doe goed. Ja, het ging heel best. Je weet monsterachtig. Er is 78 kilometer afgelegd. Dat begon van Oost-Starem en tot aan Vrensita. Hebben we met 4 man in de kopgroep gereden. En op zien, we zijn heel wij bij bal het best op een held. In een goed 4 minuten voorsprong. Als je de beelden zag, dan liep het echt nog zat dichtbij. Zeker als je zelfs meidien in de street. Voor Hoekstra kwam ze in Waterloo naar Frensje. Weer bij Harlingen, lag een zon op de eerste. Toen ging het mis, toen hebben we wat verschieten. En vlak voor Witmarsum, toen ben ik vol met de Vries. Ik begin er wel wat les van te krijgen. Toen wie ik vlak voor de Bonkenveer. En toen vleien me nog een pelotonsje van man of, want ik ben uiteindelijk zo 24e eindigen. En toen reed ik, dacht ik, nog op de plak. Dat is één verhaal. Maar Van de Moon in Hielpen binder stik voor stik mooie verhalen. Maar ik dramatische. Likas voor Betty Westerveld, vrouwelijke wedstrijdrieder. Ze rint nou nog met de gevolgen van doel. Mijn tenen zijn bevroren geweest. De helft van mijn voet is zwart geweest. Ik heb ook al klompen aan mijn voeten gehad. Ik heb bewust hard met mijn voeten op het ijs gestampt om gevoel in die voeten te krijgen. Maar dat kwam nooit terug. Nou, ik heb nu nog last. Met kou, met warmte. Dat blijft gevoelige voeten. Ik heb er een hoge prijs voor betaald. En zo wordt het gauw let en gaan de Molly en vrouwlie op wijn naar de lunch en nog meer verhalen. Want het wie een bjusterbaarlijke dag. 26 februari 1986. Hele goede herinneringen aan 86 jaar. Ja, weer schitterende dag.